Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oost-Oekraïne, want daar wil ik me vandaag op richten. We gaan even naar de Deep State Map. En we zijn in de Deep State Map en we zien hier die aanval van de Russen die ze sinds begin dit jaar hebben uitgevoerd. Avdiivka zal hier ergens liggen en de Russen zijn dus die kant op gegaan naar het westen. En nou is er iets aan de hand, want we zien hier een snelweg lopen, dat is deze. En die snelweg die verzorgt dus eigenlijk voor een groot deel dit hele gebied. Nou is het zo dat dit niet de enige snelweg is. Iets noordelijker ligt deze snelweg, naar Izium. En die gaat ook hierheen en die kan dan hier naar beneden. Dus het is niet zo dat die onderste snelweg, dat die de belangrijkste is en de enige is naar het oosten toe, naar dit deel hier. Dit hier. Maar het zou toch wel vervelend zijn als Pokrovsk, dat is het plaatsje hier, als dat verloren zou gaan. En dat realiseert Oekraïne zich ook. En de aanval in Koersk is gedaan om eigenlijk deze aanval van de Russen te frustreren. Omdat ze dan mensen daar weg moeten trekken, want hier ligt gewoon het belangrijkste deel van hun leger. En dat is dus niet gelukt, niet voldoende gelukt. De Russen zijn doorgegaan. En ik heb al aangegeven, de eerste die blinkt, die gaat verliezen. En ja, nu heeft dus beide partijen hebben geblinkt. En de Russen hebben geblinkt, want ze hebben daadwerkelijk mensen weggetrokken uit andere fronten. Niet bij Pokrovsk, maar wel bij andere fronten. En Oekraïne heeft geblinkt, want ze hebben 3 brigades als versterking daar naartoe gebracht. En nou gaan we even ietsje inzoomen. Want dan is het van belang om te kijken van oké, wat is er dan de afgelopen dagen gebeurd? Dan gaan we even iets terug. En wat er dan vooral zichtbaar is, Pokrovsk ligt hier. Dus hier is het van belang. We zijn nu enkele dagen terug. Dit is 1 september. En dan gaan we naar 2 september. En dan zie je dat er hier in het zuiden, moet ik even aan, hier gebeurt er het een en ander. Nou, dat is voor Pokrovsk niet zo belangrijk, maar het is wel belangrijk voor alles wat hier ligt, want dat wordt dan, dat dreigt ingesloten te raken. Dus ja, dan zou het voor de Russen makkelijker zijn als dat weg is, want dan kunnen ze dat front recht trekken. Dus deze aanval hier is op zich wel belangrijk, maar Pokrovsk dat hier ligt, dat is voor de Oekraïners topprioriteit. Nou, dan gaan we verder. Dit was dus 2 september, dit is 3 september. Dan moet ik even terug. Dan zien we wat veranderen. Ja, we zien hier wat veranderen. Hier nog steeds een aanval van de Russen. Dan gaan we naar 4 september. En dan zien we hier weer. Hier moeten we even opletten. Dit stukje. Ik zal even het dingetje weghalen, want dat kan niet tegelijk blijkbaar. Maar dan, daar moet je even kijken. Dit was 3 september en dit is 4 september. Dus daar zie je dat die 3 september, 4 september, daar zie je dus dat de Oekraïners hier die Russen iets terug hebben gedreven. Is dat belangrijk? Nou ja, in die zin, als de Russen hier doorgaan, dan heb je natuurlijk wel kans, er liggen wat plaatsjes hier, dan heb je natuurlijk wel kans dat de snelweg hier ook verder afgesloten wordt. Nou zal deze niet meer zo heel veel gebruikt worden, want die liep hierheen en die is al hier weg. Maar goed, dan nog is het even een punt wat wel van belang is. We gaan verder. 5 september. En 5 september zag je ook, en het is maar miniem, maar het is ook wel hier ook een verandering. Ik ga weer eventjes terug naar 4 september. Dit is 4 september en dit is 5 september. En wat je dus ziet, is dat de Russen hun aanval die ze hier hadden deden, hebben verplaatst hier naartoe. Dus hier zijn ze ineens bezig. Ja, en dat heeft alles te maken met deze hoek. Als je dit weghaalt en hier een lijn van maakt, dan kan je natuurlijk die soldaten die allemaal hier liggen, die kan je veel effectiever verzetten en dan kan je weer meer hier aanvallen. Dus vandaar dat het best wel van belang is dat daar even goed naar gekeken wordt. 5 september, dan gaan we naar 6 september, naar 7 september,
En je ziet al, de Oekraïners die beginnen hier al weg te trekken. Die zijn hier al aan het verdwijnen. En dat gaat verloren, dat deel. Dat is helaas zo 7 september. En dat is de laatste. Het ziet er naar uit dat Oekraïne hier wat verloren laat gaan. En hier genoeg versterkingen heeft gebracht om de Russen te bewegen om in ieder geval niet meer aan te vallen. Nou is er ook nog eens een keertje New York, dat ligt helemaal hier. Wat mij betreft is dat niet een punt waar je nou van zegt van oh jongens, top prioriteit. Maar het gekke is dat Oekraïne hier dus wel bij New York een flinke aanval heeft gedaan. En we gaan eventjes terug met de datum. En dan moet je naar New York kijken, zie je? We zijn nu terug op 30 augustus en dan gaat het even om hier, dit deel. Hier moet je even naar kijken. 30 augustus. 31. 1 september. Daar gaan de Russen ook nog verder. 2 september. 3 september. 4 september. En 5 september is ineens half New York is weer heroverd. 6 september. 7. En dan zie je, dan is het ook weer over ook. Dan gebeurt er verder weinig. Maar op een of andere reden heeft Oekraïne toch besloten van hey, dit is belangrijk. Nou, ik kan me er wel iets bij indenken, want hier ligt natuurlijk ook een even kijken. Hier ligt natuurlijk ook een verdedigingslinie. En dan is het wel belangrijk, Toretsk onder andere, dat je die intact houdt. Dus misschien dat hier de druk zo groot werd dat er toch eventjes gebruikt moest worden. Maar je ziet dan dat hier gestaakt, hier bij New York, dan en dit gaat verloren. Hier is ook verder weinig, het zijn geen plaatsjes. Maar wat je hier wel ziet is hier een rij met plaatsjes. En die loopt ook hierheen. En dat heeft dus te maken met de snelweg onder andere. En je ziet hier dus ook een rij met plaatsjes. En ook daar zit de snelweg. Dus het is nu toch al eventjes een verschuiving van de grens, van de fronten. Maar alles wordt eraan gedaan om in ieder geval hier bij Pokrovsk, omdat deze winter mag Pokrovsk niet verloren gaan. Dat is dat nu van belang lijkt. Ja, en dan lijkt het me toe dat deze snelweg dus niet bereikt mag worden. Dus dat ook hier de Russen niet verder mogen. Ja, dat zullen we zien. Ik ga eventjes uitloggen. Als we kijken naar het plaatje. Het grotere plaatje. Dan is het feit dat de snelweg hier verloren zou gaan, ja, is vervelend, want dan moet je hier omheen. Maar als je vanaf hier komt, of je nou zo rijdt of zo rijdt, ja, het is wat verderom, maar het is wel te bereiken. Dus het is niet enorm, maar ja, het maakt het allemaal wel lastiger. En er gaat natuurlijk een stukje van Oost-Oekraïne verloren. Dus ik kan me indenken dat Oekraïne zegt, ja, we willen niet te veel verliezen. Het punt is, de Russen, je ziet het aan de hoeveelheid aan soldaten, eenheden die hier liggen. Dit is het zwaartepunt van de Russen. Hoe komt het dat daar het zwaartepunt ligt? Nou, dat kan je zien door die spoorlijnen die er naartoe lopen. En het is nu eenmaal zo dat de Russen niet in Moskou het meeste hebben liggen aan hun leger, maar dat leger ligt vooral hier. Volgograd is een heel belangrijke plek gebleven voor hun leger. Dus heel veel voorraden die ze hebben, die liggen vooral ook hier. En dan is het heel makkelijk te bereiken om daar te komen. Dus qua logistiek is dit een hele simpele plek, de makkelijkste plek voor de Russen. Daar hebben ze dan ook het zwaartepunt van hun aanval liggen. En ja, dan kan je als Oekraïne het beste pas aanvallen als je ze enorm verzwakt hebt. Nou, dat verzwakken is bezig, maar ja, je ziet dan de hoeveelheid eenheden die er liggen, dat nog lang niet genoeg is.
En dan is dus de vraag, hoeveel ga je als Oekraïne opofferen om dit stukje nu te behouden? En dat is het blinken. Van wie blinkt er als eerste? Als Oekraïne alles erop gaat zetten om hier niks meer te verliezen, dan verliezen ze in feite de oorlog. Want ja, dan kan je die Russen niet blijven verzwakken. Dus ze doen nu een beetje, hopen dat het genoeg is tot de herfst komt, tot de regens komen. Want als er regen komt, dan houdt alles op. Maar ja, goed, uiteindelijk was toch de bedoeling dat die aanval in Rusland dit zou stoppen. En dit is hier niet gestopt. En ja, het is nu, als je het op het grote plaatje ziet, is dit rondje hier is niet zoveel. Maar ja, dat gaat ook weer verloren. En dat maakt het voor ons toch weer makkelijker voor de Russen. En ja, dan komt op een gegeven moment hier, deze hoek, natuurlijk ook in gevaar. Want als er dit gaat gebeuren, ja, dan komen ze hier. Dus ja, dan gaat het ook verloren. Dus als je het zo ziet, dan denk ik toch dat uiteindelijk als die Russen de kracht vinden, dat het front zo gaat lopen. En ja, dan, dat zou kunnen gebeuren als de Russen niet genoeg verzwakt worden om dat tegen te gaan. Dan moet je toch zien, oké, dat is het nu op dit moment het ergste scenario. Dan blijft er nog heel veel Oekraïne over om die oorlog te rekken en Rusland verder te verzwakken. Dus ga nou niet denken dat als dat zou lukken, en dat is al het ergste scenario voor Oekraïne wat ze ons nu kunnen indenken, dat daarmee de oorlog verloren is. Nee, er gaat alleen een stukje Oekraïne verloren, als het de Russen al lukt. Nou, de Russen hebben dus 2,5 jaar erover gedaan om na de inval, de inval was natuurlijk heel succesvol, want daarmee is heel het zuiden verloren gegaan. Voor de inval was alleen maar dit in handen van de Russen. Na de inval was het dit. En nou is in de loop van de tijd is dit door Oekraïne heroverd. Ja, dit is ook ooit heroverd geraakt. Dit is heroverd. En nou heeft Rusland dit en dit in dit jaar weten te veroveren. Dat is dan alles in 9 maanden tijd. Wat Rusland heeft weten te veroveren, dat, terwijl ze er zo op kracht zitten, want in die periode, in die 9 maanden, zat Oekraïne een half jaar zonder munitie. Dus het gaat heel slecht voor Rusland, laat het duidelijk zijn. Want nu heeft Oekraïne wel munitie, nu krijgen ze wel materiaal. En dan zie je dus dat ze in Rusland kunnen invallen. En je ziet hier dat ze de vertraging van die Russische aanval voor elkaar krijgen. En nu is even de vraag, is dat voldoende om dan 2025 in te gaan? Nou heb ik één ding gehoord waar ik me vreselijk over verbaasd heb. Dat is namelijk dat Zelensky aangaf, en ik weet niet wat hij aan het roken was, maar goed. Hij gaf aan dat hij de Russen wil dwingen tot gesprekken nog de aankomende 3 maanden, binnen 3 maanden. Nou weten we dat er nog zo'n vredesconferentie komt, daar wil hij graag de Russen bij hebben, want als hij die Russen uitnodigt, dan komen ook China en India. Maar Zelensky wil die Russen dwingen om daar te komen. Hij wil iets doen dat de Russen zeggen van, hé, daar moeten we nu heen. Ik ben heel benieuwd wat dat gaat worden. Want dat vergt dan toch wel een enorme inspanning. Zeker omdat Poetin dus helemaal niet van plan is om daarheen te gaan. En ook helemaal niet van plan lijkt om met die oorlog te stoppen. Hoeveel die oorlog hem ook kost. Dus ik zie niet in hoe Rusland binnen 3 maanden gedwongen wordt tot gesprekken met Oekraïne. Maar ik laat me dan wat dat betreft graag verrassen. Ik hoop dat het Zelensky lukt om de Russen te dwingen tot gesprekken. Want uiteindelijk moet deze oorlog gestopt worden via gesprekken. Het kan niet anders. Want Rusland kan niet verslagen worden door Oekraïne. Want Oekraïne gaat Rusland niet veroveren. Dus uiteindelijk moet hier
door gesprekken een einde komen aan de oorlog. Dan is het alleen de vraag, wanneer komt dat? Komt dat op het moment dat de Russen echt verdreven zijn uit Oekraïne? Nou, dan duurt het nog een paar jaar. Of komt het omdat de Russen zich beseffen, we gaan deze oorlog niet meer winnen? En dat is als je het binnen 3 maanden wil doen, maar dan moet Oekraïne wel met echt dingen komen. Waar je zegt van dit is zo verrassend, ik zie het niet. Maar goed, daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje, krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!